Dat klopt. Toen we hier voorbij reden, dacht ik bij mezelf van... Dat gezicht heb ik eerder gezien. Ja, net. Ja, net. Maar dit is wel zo leuk om jou te zien lopen Met Jikke. Ja. Lacht ze ook nog in de camera, ja? Ja, ze kijkt nu heel nieuwsgierig naar... wat zie ik nu? Bijna net zo nieuwsgierig als ze net bij jullie binnen naar de kaarsjes keek. Ja, mooi ja. Toen mama een kusje wilde, maar ze had veel meer interesse voor de LED-kaarsjes. Ja, mooi ja. Ja, dit is echt onbetaalbaar. Er is misschien maar één nadeeltje. Je kan haar niet zien, nu. Nee, ik kan haar niet zien. Nee. Is dat niet erg? Nee, maar ik hoor haar, over 10 minuten hoor ik haar een beetje knorren. En dan slaapt ze. Is dat ook een beetje de achterliggende gedachte? Ja, maar normaal kun je wel... Het middagslaapje? Ja, ook dat. Maar normaal kun je met de wandelwagen wel het bos in, maar het is zo nat. Dus nu doen we dat met de rugzak. En ook, maar heeft ze af en toe wel eens wat moeite om nog de slaap te vatten dan? Ja, ze is liever beneden in het café inderdaad, ja. Hebben jullie de taken... want wij zaten net al een hapje te eten bij jullie en een kopje koffie te drinken. In Hartje Gijsteren. Hebben jullie de taken zo verdeeld dat is het je vrouw of je partner? Mijn vriendin, ja. Jouw vriendin? Ja, mijn vriendin heeft het café met haar neef. Ah, oké. Dus, en ik ben gewoon het aanhangsel, zeg maar. Oh, je bent er... Ja, ik doe niet zoveel in het café. Dat doe je trouwens heel goed, want anders dan maken we te veel reclame door de naam niet te noemen. Ja. Maar ja, in Gijsteren zijn natuurlijk niet zoveel horecagelegenheden. Dan mag je geen reclame maken. Nee, maar ik denk dat op zich dat jouw partner hier, jouw vriendin hier al heel blij mee zal zijn. Maar wat is jouw core business dan? Als jij niet in de horeca... Ik doe 's avonds werken in de psychiatrie. Oh? Ja. Ben je psycholoog? Nee. Nee, dat... Je bent toch niet nu op... Dat niet. Oh. Nee, begeleider. Begeleider? Ja. Dus, is dat leuk werk? Ja, vaak wel. Is het niet ook soms wel spannend? Ja, nee, niet waar ik nu werk is het een heel rustig baantje. Een heel rustig baantje? Ja. Maar is dat mensen in de gaten houden? Of, ja, we begeleid wonen. Begeleid wonen? Het is een beetje een gezinssituatie nabootsen, zeg maar. Oh? Ja. Hoe gaat dat dan in de praktijk? Je maakt me nieuwsgierig. Een gezinssituatie nabootsen voor mensen die uit... Ja, die niet meer thuis kunnen wonen, om wat voor omstandigheden dan ook. En dan, die wonen daar gezamenlijk als een soort studentenhuis, zeg maar. Het zijn allemaal jongeren. En ja, daar is wel begeleiding, tenminste meestal bij nodig. Omdat, hoeveel bewoners zijn er dan in zo'n... Is dat dan één huis? Ja, één huis waar 5 jongeren wonen. Ja. 5 jongeren. Ja. En dan ben jij de enige begeleider als jij werkt? Of zijn er dan 2? Als ik werk ben ik de enige. Oké. Ja. En dat levert... Maar als er nou bijvoorbeeld conflict situaties zijn? Ja, gelukkig gebeurt dat zelden. Ja. Maar als? Maar als, ja, dan kun je praten, hè? Net als een psycholoog. Nee, dat gaat altijd heel goed. Het zijn hele nette jongeren waar ik werk. Dus. Het is geen Royse wissel of zo. Hè? Is dat Sodom en Gomorra dan? Die indruk krijg je wel eens als je... Nou, ja, ik weet niet of ik daar zou willen werken, nee. Oké. Nee. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar... Nou ja, het is zo, ik ben absoluut, ik beschouw me niet als deskundige als het gaat om de Royse wissel, want ik heb daar eigenlijk nooit mee van doen. Maar de dingen die in de media doordringen, die zijn niet altijd even positief. Nee, die zijn niet altijd even positief. Nee, daarom. Dus, maar nee, dus zo gaat het er bij ons niet aan toe, hoor. Waarom ben je in deze line of work terechtgekomen? Is dat een stukje ideologie wat in jou sluimerde al? Ja, nou, ook wel een beetje. Maar daar ben ik een beetje ingerold en in blijven zitten, zeg maar. Dus. Ingerold? Ja. Ik wist niet wat ik wou. Ah, kijk! Nu wordt het concreet. Nou heb ik een SPW gedaan en ja. En het werken zat SPW, Sociaal Pedagogisch Werk. Oké. En het werken is hartstikke leuk. Dat is al elke dag anders. Dus eigenlijk ben je erin gerold, maar je rolt nog steeds door? Ja, ik weet niet of ik eruit rol, maar af en toe even eruit en dan weer in. Dus, het is altijd werken te vinden. Dus. Hoe ben je hier terecht gekomen? Volgens mij ben je geen hardcore Limburger, hè? Nee, ik ben een Fries. Een Fries? Ja. Dus, nee, mijn vriendin die woont hier. Dus,
Vandaar dat we hier samen wonen nu. Oké. Nu met z'n drieën. Hoe heb je je vriendin leren kennen dan? Het is maar altijd openhartig zijn, hè? Nee, wij hebben elkaar wat je wil. Wij hebben elkaar leren kennen op wintersport. Dus we zijn allebei skileraar en skilerares geweest. Echt waar? Ja. Niet dat ik jouw vriendin zo goed ken, maar ik heb haar wel eens gezien. Ja, als we daar een kopje koffie gingen drinken of zo. Ja, dan zou je niet zeggen dat is een echte skilerares. Nou ja, je denkt dan aan iemand die want ze doet dat met haar neef, zei je geloof ik, hè? Ja, met haar neef. En dus dan denk je bij jezelf, ja, als je een horecagelegenheid hebt, dan ben je het hele jaar zo druk bezig dat je niet nog even een deel van het jaar ergens... Nee, maar deze ervoor ook. Oh, oké. Dat is nu niet meer. Nee. Gaan jullie nog wel eens skiën? Jazeker, komen we net vandaan. Echt waar? Ja. Met z'n drietjes voor de eerste na de wintersport, dus dat was heel leuk. Maar als jullie dan gaan skiën, wat gebeurt er dan met Jikke? Die slaapt in de rugzak. Net als nu misschien al. Ineens komt er weer leven in. Nee. Maar gaat ze dan op de skis in de rugzak? Nee. Nee, het zou wel gek zijn. Ja. Dus jullie skiën dan niet samen? Nee, ik heb vooral geskiet en Selma heeft vooral gepast. Oké. En het skileraar zijn, mis je dat niet? Ja, het lesgeven wel, ja. Of wordt dat overgeromantiseerd? Het beroep van skileraar. Ja, met 10 vrouwen aan elke vinger. Ja, dat niet hoor, maar... nee, het is heel leuk werk. Hard werken ook wel. Dat wordt wel onderschat. Dat je bent verantwoordelijk soms voor 10 kinderen van iemand anders. En dat wordt wel een beetje onderschat al, vooral als mensen beginnen. Oh, jij deed meestal wel de kinderen? Ja. Oh, dus niet de volwassenen? Nee. Want ik heb ook wel eens skiles gehad. En soms levert dat ook wel bepaalde irritaties op. Omdat vaak is het tempo van de slechtste skier ook het tempo van het klasje. Ja, vervelend hè? Was jij de slechtste skier? Of, Ik stond meestal te wachten. Totdat het weer vooruit ging. Ja. Maar ook dan moet je al, denk ik, als skileraar heel goed met mensen om kunnen gaan, toch? Het is niet alleen maar de verantwoordelijkheid, maar je bent ook een soort van people's manager als skileraar. Ja, zeker. Ja, goed. En je bent bijna een psycholoog dan, hè? Maar ja, dat ben jij denk ik ook. In dit vak bedoel je? Ja. Ja, nou ja, door de jaren heen kom je natuurlijk veel verschillende mensen tegen. Dat maakt het ook enorm leuk om verhalen uit te wisselen en ook om weer dingen te leren van jou in dit geval. Want ik denk dat als wij dadelijk in de auto stappen, dat we toch een klein beetje rijker mens zijn geworden. Mooi, dat hoop ik. Ja, nou ja, goed. Je bent skileraar geweest en je bent nu eigenlijk... Hoe heet het formeel wat je doet? Begeleider? Nu ben ik papa. Op dit moment? Ja. Begeleider. Ja. Begeleider, ja. Als je nou tegen mensen voor het eerst vertelt wat je doet, merk je dan wel eens dat mensen een beetje het gevoel hebben van die werkt met, om het maar eens respectloos te noemen, dat is eentje die werkt met gekken. Met mensen die niet meer mee kunnen in de maatschappij. Dat heb ik ooit wel gedaan, maar dit waar ik nu mee werk, dat zijn geen... Dat zijn niet de typische mensen die je wel eens ziet lopen als je misschien een keertje door Venray rijdt met de auto. Dat zijn er niet. Vind jij dat die mensen, zoals ze nu wonen, dat ze A, meetellen in de maatschappij en B, dat ze ook volwaardig worden aangezien? De participatiemaatschappij is wel moeilijk hoor, want daar hebben ze zeker wel een achterstand in. En daar is in principe niet voldoende begeleiding voor, denk ik, voor iedereen om de functie te kunnen hebben die ze zouden willen, zeg maar. Levert dat voor jou wel eens gevoelens van onvrede op? Dat je in jouw andere gezinnetje bent, om het zo maar eens te zeggen, die 5 jongeren in dat huis. En dat jij denkt van, het zou zomaar kunnen dat ze nooit meer echt helemaal terug kunnen keren in de maatschappij?
een moeilijke vraag. Nee, ja goed. Nee, ja, je zou meer willen, maar ja, je kan wel zoveel willen. Maar ja, dat is natuurlijk niet altijd mogelijk. Maar het klinkt heel mooi, hè, de participatiemaatschappij. Dat is een mooie politiek gezegde. En daar is het denk ik ook mee gezegd. Maar je kunt dat makkelijk een plek geven. Het is niet zo dat je dingen mee naar huis neemt. Nee. Ja. Slaapt ze of niet? Bijna. Het wordt langzaam verdwijnen de oogjes half onder het mutsje. Ja. Oh, wat leuk. Oh, wacht, kijk, ze is ook al eens mee geweest naar Oostenrijk, zie ik. Jikke. Ja, dat is het, ja. Elmo Hartkeizer. Ja, kijk. Van de skischool daar, hè? Waar ik heb gewerkt. Ja. Oh ja. Ja. Is dat niet Wilder Keizer daar? Ja, inderdaad, heel goed. Ja. Ja, ben ik ook mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja. Hallo. Als zij nou in slaap valt, hè, loop jij dan gewoon door? Ja, dan loop ik gewoon door. Ik ga nu inmiddels kan ik geen uur meer wandelen. Maar, verdorie. Hebben wij dat op ons geweten? Ik kan nog wel een stuk wandelen en dan als ik thuis ben, dan word ik vaak wakker. En dan is ze lekker uitgerust. Is sport nog altijd een uitlaatklep voor jou? Ja, zo lekker wandelen kan ik wel van genieten. Helemaal hier in een mooie Geisteren. Dus, de heerlijkheid, hè? Ja, heerlijk. Zo'n mooi groot bos. Het kan slechter. Ik kan het slechter treffen, ja. Allerlaatste vraag. Ben jij een echte Fries? Goedemiddag. Goedemiddag. Ben jij een echte Fries? Ja, ik ben wel een echte Fries. Ja. Kan een echte Fries gedijen in Limburg? Ja, zeker. Ja? Ja, zeker. Die had zeker naar mijn zin. En ik heb de Friese vlag uit mogen hangen toen Jikke werd geboren. En die is niet van de muur gerukt, dus dat komt goed. Dus Limburgers en Friesen kunnen goed met elkaar door één deur? Ja, de baron die hier heeft gewoond... Nog niet zo lang geleden overleden, baron? Die zei tegen mijn ouders een keertje van... Ja, de Friesen en de Limburgers kunnen goed met elkaar overweg. En dat komt door de gezamenlijke haat tegen de Hollanders. Nou, laten we op die knaller dan afscheid nemen van deze aflevering. Hey, ontzettend bedankt voor je verhaal. En nou ja, sorry voor de...